Goedemorgen geliefde broeders en zusters. De dagtekst van vandaag is gehaald uit Jeremia 31 vers 17. Er is hoop voor uw toekomst, luidt het woord des Heren. En het leerwoord komt uit Efeziërs 2 vers 7. God wil in de komende eeuwen de overweldigende rijkdom zijner genade tonen naar zijn goedertierenheid over ons in Christus Jezus. Een gezegende dag toegewenst.